Hoi kerstverse mama. Je geniet waarschijnlijk al met volle teugen van je kleintje. Maar zorg je ook goed voor jezelf? Het hebben van een goede gezondheid is namelijk erg belangrijk voor je pasgeboren kindje. Uiteraard heb je tijdens de zwangerschap goed op je vitamineinname gelet. Maar dit is tijdens het geven van borstvoeding net zo belangrijk. Een belangrijke vitamine die wij binnen moeten krijgen is de vitamine B6. Een paar weetjes op een rij. Vitamine B6 is een wateroplosbare vitamine en kan vrij door het bloed rondbewegen, waardoor het lang in het lichaam gehouden kan worden. Verder komt het voor in 3 vormen. Deze kunnen alle 3 omgezet worden naar het coenzym PLP, dat de bouwstenen van eiwitten kan afbreken en opbouwen. Zo kunnen niet-essentiële aminozuren aangemaakt worden. Deze niet-essentiële aminozuren zijn belangrijk om het lichaam goed te laten functioneren. Verder wordt ook de groei en bloedaanmaat beïnvloed door vitamine B6. En speelt het een rol in het functioneren van hormonen, het immuunsysteem en het zenuwstelsel. Wist je dat vrouwen die borstvoeding geven ruim 30% meer vitamine B6 nodig hebben dan vrouwen die geen borstvoeding geven? Dit is nodig omdat bij het geven van borstvoeding er 0,1 milligram vitamine B6 per dag wordt afgegeven aan je baby. Het is dus van groot belang voor jezelf en voor je kindje dat je genoeg vitamine binnenkrijgt. Maar hoeveel vitamine B6 heb je nu precies nodig? De gemiddelde behoefte van lacterende vrouwen is 1,35 milligram per dag. De aanbevolen hoeveelheid is 1,9 milligram per dag en de bovengrens is 25 milligram per dag. Hoe zorg je er nou voor dat je genoeg vitamine B6 binnenkrijgt? Dit gaat heel simpel, namelijk door gezond en gevarieerd te eten. Vitamine B6 heeft als eigenschap dat het zich vaak bindt aan eiwitten. Het komt daarom ook voor in de volgende producten. Vleesproducten en met name in gevogelte zoals kip. Fruit, vooral in banaan en watermeloen. Vis, zoals tonijn. Melk en melkproducten. Graanproducten, zoals brood en cornflakes of andere ontbijtgranen. En tenslotte groenten. Denk hierbij aan aardappelen, broccoli en tomatensap. Per dag moet er een aantal van deze producten gegeten worden om aan de juiste hoeveelheid vitamine B6 te voldoen. Hoewel voedsel vaak vitamines verliest door te koken, is dit verlies echter zo klein dat er geen gevaar ontstaat voor een te lage inname. Verder kunnen er ook supplementen worden ingenomen die rijk zijn aan vitamine B6. Maar let op, in supplementen wordt vitamine B6 aangeduid met pyridoxine. In deze supplementen zit soms wel 4 keer zoveel vitamine B6 als de maximaal aanvaardbare bovengrens. Dit kan leiden tot ernstige gezondheidsklachten. Een te hoge inname wordt bereikt wanneer de bovengrens van inname wordt overschreden. In Nederland komt dit gelukkig zelden voor. Een te hoge inname kan ook alleen maar bereikt worden door inname van te veel supplementen. Dit kan echter wel neurologische schade tot gevolg hebben, zoals neuropathie. Dit is het niet goed functioneren van 1 of meer zenuwen. Verder zijn er een aantal vervelende symptomen die voorkomen bij een te hoge inname, zoals depressie, vermoeidheid, zenuwschade, stuiptrekkingen en huidletsel. Naast een te hoge inname kan een te lage inname ook vervelende gevolgen hebben. Bij een te lage inname worden er te weinig niet-essentiële aminozuren door het lichaam aangemaakt en wordt daardoor de stofwisseling van het lichaam verstoord. Dit kan leiden tot depressie en verwarring. Andere symptomen zijn een schilferige huid en bloedarmoede. Verder wordt een tekort geassocieerd met een hoger risico op cardiovasculaire ziektes en kanker. Voor een goede gezondheid voor jou en je kind willen we je een belangrijke boodschap meegeven. Om te zorgen voor voldoende vitamine B6 in je lichaam is gevarieerd eten voldoende. Het is dan ook niet nodig om daarna nog extra vitamine B6 supplementen in te nemen. Created using Powtoon.